Allerliefste Tim, jij bent de ware voor mij. We hebben samen vele momenten meegemaakt in de afgelopen 10 jaar. Tijdens onze autoritjes naar Amsterdam heb jij mij veroverd met je prachtige ogen. Ik zag ook al vrij snel dat jij niet meer naar de weg keek, maar alleen oog had voor mij. Het begon met onze eerste stiekeme date in Den Bosch, die ik mij nog als de dag van gisteren herinner. Ik kreeg direct de kriebels en wist meteen, jij bent de persoon waar ik oud mee wil worden. Je gaf me al snel een veilig en vertrouwd gevoel en laat me elke dag weer stralen door jouw humor en liefde. Als ik jou in één woord moet omschrijven, ben jij de allerliefste. Door ons wonder Chavi ben ik nog verliefder op je geworden. Jij bent de beste vader die Chavi maar kan wensen. Altijd vrolijk, ondernemend en zorgzaam voor hem en voor mij. Wij zijn één team en vullen elkaar aan. Dit hoop ik in de toekomst nog heel lang voor te zetten. We hebben samen mooie dromen die hopelijk allemaal werkelijkheid gaan worden. Eén droom daarvan is deze bijzondere dag omringd door de mensen die we lief hebben. Lieve Tim, ik beloof om van je te houden. Om je beste vriend te zijn. Om je te respecteren en te ondersteunen. Om samen onze doelen te bereiken. En het leven met je te delen voor de rest van ons leven. Mijn liefde voor jou is onvoorwaardelijk. Lieve schat, na 9 jaar samen en 4 jaar verloofd te zijn, staan we hier dan eindelijk. Vanaf dag 1 dat ik je zag, was ik verkocht. Ik wist van mezelf dat ik er alles aan ging doen om jouw hartje te veroveren. Je was een prachtige verschijning en dat ben je nog steeds. We hebben onwijs veel mooie momenten samen meegemaakt. En het allermooiste wat ons is overkomen, is onze kleine vriend. Ik beloof de rest van mijn leven er te zijn voor je. Liefde, warmte en steun. Maar vooral in de toekomst een betere klusjesman, tuinman en chefkok. Zoals iedereen weet, zijn dat niet mijn beste kwaliteiten. Als ik ook dat nog meer zou doen, dan gaan we echt nooit meer uit elkaar. Ik kan mij nog heel goed onze begintijd herinneren. En daar luisteren we graag naar Nielson. Ik ben niet zo'n held van mezelf, maar ik heb een superwoman bij me. Lieve Chloe, ik hou van je.